Zo, ja. Ik zit even in het talisman, want de laatste tijd rijd ik hele volle kilometers. Omdat ik namelijk een nieuw petje heb. Geweldig. Ze laten dat heel dit verzitten, dat patroon. Dus elke druk is anders. Oké, ja, dacht ik al. Ja. Elk etiket is eigenlijk uniek. Maar hey, ik moet je eruit stappen, want ik moet om de slag. Oh, domme. Ik ga een putje. Als je normaal gaat op fiets, dus dit ben ik natuurlijk net wend. Oh, wat is dit? Is het een afvalbakken? Wat is dit? Dan mag ik heel veel rijden. Hey. Geweldig. Nou, krijg ik het gebouw weer uitstapt, waar je wat wil lezen hier en daar. Maar het komt er dus op de. Ik ben videocoördinator bij de NDC Mediagroep. En daaronder valt dus echt, dan mag ik even goed opletten, op een bakker. Ja, de bakker te schenken. Daar valt dus een Louter Krant onder, Dagblad van het Noorden. PolyTV had ze werk een connectie ermee. Dus ja, daar zit ik iets met video doen. Maar goed, daardoor had ik het dus nou wel heel druk. En ik maak dus 2 keer per week maak ik dan een Ljouta, 2 keer per week maak ik een Greensta en 1 keer per week maak ik naar Assen. Zo, nou oké, ja. Assen verlitten, ik ben nu in Greens. Toen krijg ik een soort van zakenman, dan gaan van locatie naar locatie te gaan. Morgen ben ik dan weer in Ljout, bij de Louter Krant. En nu ben ik dus bij de hoofdkantoor van de Dagblad van het Noorden. Nou ja, het probleem is een beetje, doordat ik hier ontslag ben, uitdaging, is gewoon dat ik minder vloggen ken. Ik wil graag elke vreed moet publiceren wil. Dat vind ik gewoon het leukste. Weet je? Ja, ben ik altijd wel zo van kick. Zo van, oh, ik heb vreed die ik wil publiceren. En dan denk ik van, oh ja, dat komt er weer om. Weet je? Dat houdt ik echt een soort van drive erin. Dus ja. Pasken van die Renault heb ik altijd. Ik stap je de welkoop. Want dan maak ik dus een soort van broedmachine wat ik er haal. Je voor u eind. Ik zit even bij de hikingsconto's, want we gaan namelijk van ons bedrijf, ik en Bart en ik braak ze, die we naar Bologna daar. Dus hebben we in het bergen gaan we de hiking en hebben we een strategisch overleg over ons bedrijf. Wat gaan we nou met ons bedrijf doen? Want ik had natuurlijk zoveel oren bij de NDC Mediagroep, dus dat verhoort wel wat in onze zaak. Dus de vraag is, hoe gaan we dat dan aanpakken de komende tijd? Ten aanzien mijn linkervoet is ietsje groter dan de rechtervoet. Super irritant natuurlijk, want dat betekent dat soms een portie is gewoon uit zo'n 40, dat is altijd kilo is toch? Zo, hoppakee, zie daar mee. Geweldig. Baby, ik ben thuis. Waar lijkt je op een vlieren overbelichte wijzen? Hey Philip, vond je nou een leuk filmpje? Nog een tour omheen? Was niks, nou moet ik dan op de Frieske vloggen. Dit is heel vet. Lekker op een laatje, denk ik. Geweldig.